Ik zie de fractievoorzitters van de ChristenUnie en de VVD nog druk staan praten buiten de deur. Maar ik ga toch beginnen met de oriënterende ronde nu. En ik open de vergadering en ik heet iedereen hartelijk welkom. Er zijn geen mededelingen. Ik weet niet of er mededelingen zijn vanuit de raad. Niet het geval. Ja, ik heb het gezien. We zijn meteen bij agenda punt 2, en dat is de vaststelling van de agenda. Zijn er wijzigingen op de agenda of kan die zo worden vastgesteld? Geen wijzigingen op de agenda. Ligt aan mij, want alweer geeft de microfoon het op. Spreekrecht. Er hebben zich geen mensen gemeld om in te spreken, ook nu niet. Dan hebben we ook dat agenda punt gehad. Dan zijn we bij agenda punt 4 en dat is de kredietaanvraag. Voor klimaatrobuuste maatregelen in 2018 op 4 locaties. Wie kan ik daarover het woord? Kuipers. Meneer Nijhoff. Ik ga nu even meestal meneer Nijhoff, meneer Kuipers, meneer Rodemond en meneer Geesing. Dan begin ik vanavond bij meneer Geesing. Ga uw gang. Voorzitter, lijkt mij op zich een duidelijk voorstel is gereden. 500.000 euro. Dan is een aanvraag van 275.000 euro. Dan kosting bij van 50.000 euro. Wat betreft de omloop van de wieken, dat is vanwege wateroverlast klimaatrobuuste maatregelen. En de overlocaties zijn een onderdeel van het werk. Wat wij ons afvragen, zijn er binnen de gemeente Hardenberg 4 locaties vatbaar zijn voor wateroverlast en op de nominatie staan om op korte termijn klimaat. Dank u wel. Meneer Rodemond. Voorzitter, dank u wel. Ik heb geen vragen aan de portefeuillehouder, alleen maar een opmerking eerlijk gezegd. Dat ik blij ben dat we met dit project gaan starten. En daarmee, het lijkt op een stemverklaring, maar toch ben ik in ieder geval blij dat we hiermee ook een kredietaanvraag krijgen. Zodat we ook een aanvang kunnen nemen om dat klimaat robuust maken van onze gemeente. Wat ons betreft wel noodzakelijk is, en dat is wel gebleken in de afgelopen jaren. Dank u wel. Dank u wel. Meneer Kuipers. Dank u wel, voorzitter. Ondanks dat ik het een duidelijk stuk vind, heeft de gisteren nog wel 2 vragen aan de wethouder. En de eerste is net verteld door meneer Geesing. En de tweede gaat over het beoogde effect. Wat nu als de voorgestelde aanpassing op de 4 locaties niet de gewenste resultaat op? Dank u wel. Meneer Nijhoff, ja, uitgang. Voorzitter, deze kredietaanvragen passen volgens ons binnen het stuk dat we vorig najaar als raad hebben goedgekeurd. Voor de periode van 5 jaar 5 ton per jaar beschikbaar te stellen. We hebben nog wel een aantal vragen naar de CDA-fractie. Er staat dat voor 2018 deze herinrichtingsprojecten zijn gepland. Qua bedrag ligt dit op 275.000. Zijn dit alle voor 2018 geplande projecten of kunnen we in de loop van dit jaar nog aanvullende kredietaanvragen voor 2018? De volgende vraag is, in het vorige raadsvoorstel konden we lezen dat er veel afstemming plaatsvindt binnen de partners van de waterketen Noordelijke Wegstroom. Zijn de in deze kredietaanvraag genoemde projecten hier ook besproken en is daar overeenstemming over beschreven? Op betreft dit uitvoering van beleid, en is dat de verantwoordelijkheid van de en heeft het overleg met inwoners uit de betreffende gebieden plaatsgevonden? En is daar ook overeenstemming? De volgende vraag is, alle gemeenten in Nederland moeten van de Delta-commissaris een klimaatstresstest doen. Kan de portefeuillehouder aangeven hoe ver de gemeente Hardenberg hiermee is en wanneer we daar als raad over. Laatste vraag. Als CDA-fractie vragen we aandacht, meer een aandachtspunt, vragen we aandacht voor de goede communicatie. Ons voldoende overlast voor bewoners, bedrijven, wil sterk. Dank u wel, meneer Nijhoff. Woord aan de portefeuille.
Dank u wel. Dank voor de, wat ik opmerk, brede instemming met het aanpakken van klimaat robuust maken. En dan gaat het over een aantal specifieke vragen. Ik begin maar toch maar even bij het GRP, wat we gemeenschappelijk reguleringsplan wat we hebben vastgesteld een tijdje geleden. Daarin hebben we expliciet per jaar 5 ton krijgen voor dit soort maatregelen. En omdat dat nieuw was, zei u van nou, laat nou ons even zien wat je daarvoor zoal gaat doen. En daar zie ik dus nu een voorstel van. U hebt er al één gehad, dat gaat pas in zijn. Daar zit ook iets in, dus ook wel een vraag die stelt van, is dit het nu? Nee, Bastionplein hebben we al gehad en er komen nu deze 4 bij die in een wat verschillende staat van concreetheid zijn. Zijn er meer locaties in de gemeente Hardenberg waar je iets om te doen? Jazeker, wij gaan stresstesten doen in alle kernen, in het hele gebied. En daar gaan dingen uitkomen. En daarom hebben we ook voor meerdere jaren door elkaar die 5 ton opgenomen. Om ook heel specifiek hier iets aan te gaan doen. En daar zullen we nog wel een tijdje mee bezig zijn. Maar wat we ook met elkaar hebben afgesproken. Dat we gaan proberen werk met werk te maken. Dat als we toch ergens bezig zijn. En bijvoorbeeld een straat moet helemaal los. Ja, dan ben je even niet slim bezig. Als je dan niet... water gelijk meeneemt, riolering gelijk meeneemt en zorgt dat je meer water kan afvoeren, dat je regenwater niet gaat afkoppelen en dat je niet probeert om ook dingen te doen voor het geval er geen water is en het is hartstikke droog geworden. Vandaar dat u ook maatregelen kiest van nou, als we dan groen in de straat doen en als we dan groen in de stad doen of in het dorp, dan willen wij, als we dan toch in die ondergrond bezig zijn met water, ook zo doen dat we in ieder geval zorgen dat die bomen nog zo lang mogelijk een beetje water hebben. Zodat ze ons niet verdrogen. Dus het is zorgen dat je geen naar de voeten krijgt. En ook zorgen dat je niet te droog krijgt. Dus die 2 dingen samen. Met andere woorden, we gaan nog meerdere locaties zien. 1 waren we heel specifiek al mee bezig. Vorig jaar ook al. Dat is het gedeelte in Balbrug, waar wateroverlast tot 2 keer. Met een enorme plensbui. Die een aantal jaren geleden je niet kon voorstellen. Omloop de wieken. Daar hadden we al een paar dingen gedaan. We hebben toen gezegd, er zullen nog een aantal dingen moeten gebeuren. Nou, die ziet u dan hier. Daar is die ton voor. Even snel langslopen. De Tijllaan in Delenstraat. Daar gaan we met parkeren bezig. Daar gaan we beter voor elkaar maken. Nou, ook dan. Pak alsjeblieft dan direct de ondergrond aan. Anders heb je een jaar, 2, 3 jaar liggen. En dan moet je hem losmaken. Dat is niet goed. We gaan met Bastingplein bezig en we hebben gezegd, ja, dan is het nu toch ook wel handig, omdat we van wegen verkeersonderhoud of wegenonderhoud daar ook iets moeten doen, de postlaan die op het Bastingplein uitkomt, gelijk maar even mee te pakken. En dan pakken we daar ook de riolering aan. En dan hebben we de Broekdijk teruggeveld. Dat moet verder even uitgewerkt worden. Maar we hebben al eerder iets gehad van de Broekdijk. In het dorp zelf, van begin tot eind van het dorp, die moeten we aanpakken. Dan moeten we iets doen met verkeersveiliger maken. En heel oud straatbeeld, die kan niet verzoenlijk over de stoep lopen. Enzovoort. Zeg, nou, als je dan toch die boel los moet hebben, en je gaat er toch onderhoudsgeld in stoppen, dan pakken we daar ook direct de riolering. Dus dat zit in de pijplijn voor dit jaar. Plus dus, zoals ik zei, het Bastingplein. En er kunnen nog best een paar kleine bij komen. Maar dan is het geld, is de 500.000 weer op in het volgende jaar. Meneer Kuipers, die zegt, nou die vroeg ook naar die locaties, maar die zegt, ja en als het nou niet werkt, ja dan hebben we ons werk. Ja. We proberen wel het zo robuust aan te pakken dat het ook echt gaat werken. Want we stoppen er net even te veel geld in om te zeggen, nou laat maar eens even wat proberen. Dus wat mij betreft moet dat gaan werken. En dat moeten we dan de komende jaren ook kunnen zien. Zeker als we achter elkaar meerdere stukken kunnen doen, zodat je een groter gebied kunt doen. Maar het zou mij zeer verbazen, om maar eens heel kwetsbaar te noemen, de omloop en de weekend in Balbrug. Als we hier klaar zijn, met wat we nu bedacht hebben, we dan nog wateroverlast krijgen,
Ja, dan moeten de buien nog wel weer 2 keer verproken worden als we het nu gaan hebben. We hebben hier. Dus ik ga ervan uit dat we dat dan ook oplossen. En nog een keer, dat mag ook wel met zorg. Meneer Nijhoff, ja inderdaad. Fijn dat u opmerkt dat even voor de kader pakt dat het binnen de GHP-nota past. Ik heb al verteld wat er nog bij komt, behalve die 2,75 naar het kastingplein. Hebben we dit afgestemd binnen de waterketen? Wij hoeven dit nu niet met die andere 5 gemeenten binnen de waterketen apart af te stemmen. We hebben aan de voorkant gezegd met elkaar wat zou allemaal gaan helpen. En we hebben een aantal maatregelen afgesproken die helpen. En daar valt dit binnen. Dus wij gaan nu echt mogen dit nu gewoon zelf regelen. Want dat valt binnen de plannen die we gemaakt hebben. Om maar eens een voorbeeld te noemen, het GRP. Daar hebben we echt met 5 gemeenten over gesproken. Hoe ga je dat doen en hoe ga je die klimaat robuust maken? Dus dat past. Inwonersoverleg, ja, dat zal overal zijn. Bij Omloop de Wieken al heel veel. Bij de Broekdijk bijvoorbeeld moet het dat. Maar als wij daar bezig gaan, gaan wij altijd omwonendenoverleg. Dat staat denk ik ook in de communicatieparagraaf. Dat gaan we zeker doen. Dus die communicatie is gaande of gaat nog komen. Bergentuin is op dit moment middenin, rond het Bastenplein, Boslaan. Daar is vooral op dit moment de club zelf nog bezig. Sluiten wij straks bij aan. Die stresstests gaan stuk voor stuk komen. We kunnen niet alles tegelijk. Het tempo en de volgorde heb ik hier nu even niet paraat. Maar we gaan successievelijk de hele gemeente langs. Dat is wat ik hierover te vertellen. Dank u. Is er behoefte aan een tweede termijn? Niet? Dan is de tweede vraag, wordt het een bespreekstuk of een hamerstuk in de raadsvergadering? Hamerstuk? Prima. Dan gaat dat als hamerstuk naar de raadsvergadering. Dan zijn we bij agenda punt 5 en dat gaat over de gemeenschappelijke regeling werk en scholing Noordoost-Overijssel, het opheffen ervan en de besteding van de vrijkomende middelen. Ik wil daarover. Meneer Rodemond, mevrouw Van Hoek, mevrouw Van Veen, meneer Bach. Meneer Jonkans, ik begin bij u. Dank u wel, voorzitter. Ja, we hebben dag gezien wat er overblijft. En ook dat het bedrag nog gedeeld moet worden. En wat niet duidelijk is, is wat er nu toegevoegd uit het overrijden over. En de 4 personen die bij de last komen worden om. Wil graag voor de wet de gelijke voorwaarden. Die ook al. Dat het in ieder geval niet slecht is. Dank u wel. Meneer Bakhuis. We hebben het voorstel gelezen, voorzitter. Op zich vinden we het ook een mooi voorstel. De aangewende middelen die er voor de doelgroep bestemd worden. Er wordt gesproken over dat het voor een groot deel gelukt is om gedetacheerde medewerkers in een reguliere arbeidsovereenkomst te zetten. We zijn wel wat benieuwd naar de getallen erachter. Want 4 van 25 is natuurlijk wat anders dan 4 van 200. Misschien dat daar voor de kan. Mevrouw Van der Veen. Vanuit de ChristenUnie hebben we er een 3-tal vragen over. Aanvankelijk kunnen we ons vinden in het opheffen van de gemeenschappelijke regeling werk en scholing Noordoost-Overijssel. Net zoals de heer Jonkhans, u schrijft, ik ben voornemens de 4 medewerkers bij de LARC om onder te brengen. En daar zouden wij graag de zekerheid in zien voordat het daadwerkelijk opgegeven is. Als tweede vraag, er staat in het voorstel dat het stichtingsbestuur met een plan voor de herverdeling van de middelen komt. Hoe snel komt u met dit plan? Heeft u al gedachten, contouren van dit plan? En kunt u deze ook daadwerkelijk met ons schetsen? En daarnaast, hoe bedient u mensen als derde vraag met een kwetsbare positie op de arbeidsmarkt als de WIW-regeling daadwerkelijk is afgelopen? Want de regeling kan afgeschaft worden, maar er blijven natuurlijk kwetsbare mensen op de arbeidsmarkt. Dank u wel. Meneer Rodemond. Veel is al gezegd en dan gaat het met name over het geld wat verdeeld moet worden. Ook wij zijn erg benieuwd naar het nog voor te leggen plan.
inderdaad in aansluiting op de ChristenUnie. Wil ik graag weten of er al een contour gegeven kan worden wat dat betreft. Bovendien is er een reïntegratiebudget. En deze middelen zijn afkomstig van een gemeenschappelijke regeling die al zo'n beetje 10 jaar in rusten is. Daarmee ga ik ervan uit dat de vrijgekomen gelden ook een extra inspanning opleveren wat betreft de reïntegratie van onze inwoners in de gemeente Hardenberg. Dus dat wil ik in ieder geval alvast even meegeven aan de portefeuillehouder. Tweede vraag is eigenlijk wat meer hoog over. Ik zei het al, een gemeenschappelijke regeling die 10 jaar in rusten is. Eerlijk gezegd, lezende dat, trok ik daar een beetje van. Meer omdat een gemeente nogal veel gemeenschappelijke regelingen kent. Daarom ook de vraag aan het college. Hebben wij meer van dit soort slapende gemeenschappelijke regelingen waar we door verrast zouden kunnen worden? In deze zin positief. Dank u wel. Mevrouw Van der Hoek. Dank u wel, voorzitter. Volgens mij zijn alle prangende vragen dat. Het enige wat mij rest is om te vragen of dan dit college in de demissionaire situatie gaat kijken naar waar niet een nieuw project wordt gestart, maar vooral wordt gekeken naar verbinding van bestaande projecten, waarbij dit cadeautje, waarbij ik vermoed dat er rond de 3 ton uiteindelijk misschien voor Hardenberg zou zijn, dat die slim wordt ingezet en niet weer eens nieuws in de lucht gebracht. Of de wethouder daar enigszins inzicht in kan geven. Dank u wel. Ik geef het woord aan de portefeuillehouder. Dank u wel, mevrouw de voorzitter. Regelingen die al heel erg lang geleden zijn gestart. 25 jaar geleden zijn we begonnen met banenpool, DIW, ID. Een aantal van u weet het ongetwijfeld nog. Die regelingen zijn ook lang doorgelopen en er zijn ook veel mensen en ook inwoners van onze gemeente in die regelingen gebleven. En daardoor ook weer perspectief gekregen. Uiteindelijk hebben die ook effect. Om even op de vraag van meneer Bakker te komen, ja, wat effect daarvan geweest is in getallen, dat heb ik niet zo paraat. Maar goed, dat kunnen we, als u dat wilt, voor u opzoeken en laten weten. Maar die regelingen hebben wel hun werking gehad. Uiteindelijk heeft toen het kabinet besloten, 10 jaar geleden, van nou, we gaan op een andere wijze verder met reïntegratieactiviteiten. En dat kennen we natuurlijk wel vaker, hè, want regelingen worden vaker gewijzigd. Maar daarvan zal ik u de getallen nog toekomen als u daar belangstelling voor heeft. Dat betekent dat die stichting lang is doorgegaan. En omdat we ook wilden een zorgvuldige afbouw. Niet iedereen komt gelijk naar de baan toe. Sommige mensen hebben ook niet de gelegenheid gekregen en gehad om die baan te bemachtigen. Maar van de werkgever of de inleden heeft gezegd, we willen wel graag door op diezelfde constructie. Nou, wij vinden werk belangrijk. Constructie is natuurlijk ook belangrijk, maar de zekerheid van een betaalde baan, ook via zo'n construct, staat voorop. We hebben gezegd, daar willen we mee doorgaan. En voor de 4 mensen die het nog betreft, daar moet je zorgvuldig mee omgaan. Daarom heeft het ook allemaal wat langer geduurd. En we hebben ook gezegd, het gaat om de plaatsing van mensen naar een andere werkgever toe. In dit geval Larkom, dan moet het onder dezelfde voorwaarden en condities. En dat gebeurt ook niet. Daar hoeft er niet wakker van te liggen. Dat gebeurt ook, er moeten nog wel wat puntjes op de i gezet worden. Gelijkblijvend op de politie en misschien nog wel een kleine verbetering, die zult, gaat men naar Larkom toe. Meneer Jonkant, om op uw vraag in te gaan, ja, het is al ruim 7 ton waar we hier over spreken. Vrij komt. Er moeten met de accountant nog wat verrekeningen gaan plaatsvinden, kosten en dergelijke. De verwachting is dat Hardenberg zo rond de 4,5 ton daarvan in ieder geval kan inboeken voor een nader 1000 plan. Om het zo nog even. En ik heb u volgens mij net iets verteld over het plan. Het plan, het komt dus nog. We hebben ook gezegd, destijds heeft het stichtingbestuur toen al in haar notulen opgenomen van bij liquidatie kunnen we dat de resterende middelen terug moeten naar het doel waarvoor het bestemd is. In dit geval werk en inkomen naar reëntie. We hebben ook gezegd dat willen we daarover weer voor gaan inzetten. Daar zijn we nu over aan het nadenken en u heeft ook kunnen lezen in het voorstel dat het bij u terugkomt. We komen nog met een nader duidelijk plan, de inzet van deze middelen. En reken erop dat die middelen goed terechtkomen, want op dit moment heel veel vraag naar werknemers. En op het gebied van scholing natuurlijk nog van alles met elkaar organiseren. Dus daar ben ik niet bang voor.
Mevrouw van der Veen heeft een aanvullende. Kunt u ook zeggen wanneer dat ongeveer komt? We leven nu in april. En ik denk dat het zo rond september bij u is. In ieder geval voor de behandeling. Nou, plannen. Dus dat geld kunnen we op een prima manier weer besteden, denk ik. Andere optie zou ook nog kunnen zijn dat u iets vindt over het basisinkomen bijvoorbeeld. Maar goed, daar ga ik straks niet meer over. Maar let wel, morgen krijgt u ook een notitie over waar het staat. Voorzitter, denkt de wethouder dat 4 ton voldoende is voor de inrichting van een basisinkomen voor heel Hardenberg? Nee, dat heb ik niet gezegd. Maar nu u toch vraagt, daarover zijn we nog in gesprek met heel veel organisaties. En deze week mag ik ook nog naar Amsterdam, omdat er ook wat stichtingen en foundations zijn die zeggen, nou, als er een goed plan ligt op het Hardenbergs niveau, dat wij ook misschien mee gaan doen. Het zal vooral ook bedoeld zijn als co-financiering van een eventueel door u goed te keuren plan. Dus de contouren zijn nu nog niet scherp. Ideeën zijn er over. Komen vast bij u. En volgens mij heb ik dan eigenlijk, mevrouw van der Hoek vroeg nog van, ja, wordt er ook een koppeling gelegd naar bestaande plannen? Dat lijkt me evident. Dat we ook kijken naar de plannen die nu al op tafel liggen, of we die A ondersteunen en B welke bewijzen. Ja. Dat zal zeker. Dus volgens mij heb ik daarmee de vragen, mevrouw de voorzitter. Is er behoefte aan een tweede termijn? Niet. Wordt het een hamerstuk of een bespreking in de raadsvergadering? Een hamerstuk ook, prima, hamerstuk. Dat is mooi, dan zijn we bij agenda punt 6, de verordening participatieraad sociaal domein. Wie wil daarover? Meneer Van der Gaan. Meneer Brink. Ik begin bij meneer Brink. Dank u wel, voorzitter. Het was 19 april 2016 toen we hier in deze raad de participatieraad in het leven riepen. Inmiddels zijn wij een ruime periode verder en zien we dat de participatieraad een mooie plek heeft ingenomen in het besluitvormingsproces hier in deze gemeenteraad. Daar zijn wij als CDA-fractie ontzettend blij mee. En wat nu voor ons ligt is een aanpassing op de verordening, aanstuurt op een iets andere zetelindeling, een andere doelgroepindeling. En dus kunnen wij van harte ondersteunen. Ook om de relatie met de achterban zo nodig te versterken, verbeteren en al wat niet meer zei. En we wensen de participatieraad veel succes met hun goede werk. En we zijn ook nog wel benieuwd naar de uitkomst van de informatieavond die onlangs zijn georganiseerd. En wij horen graag nog even van de portefeuillehouder of wij daar nog over geïnformeerd gaan worden. Tot zover. Meneer Van der Gramp. Dank u wel, voorzitter. Het voorstel om te komen tot een aangepaste verordening voor de participatieraad is voor ons logisch en verklaarbaar. Wij ondersteunen ook de gedachtegang die de huidige doelgroepverdeling, met name bij de vertegenwoordiging van cliëntenparticipatiewet, anders en werkbaarder kan invullen. We hebben nog wel twee vragen aan de portefeuillehouder over de voorgestelde zetelverdeling. Bij het vaststellen van de verordening in april 2016 zijn er 13 zetels verdeeld en nu worden er maar 11 ingevuld. Kunt u ons daarvan de reden aangeven? En de tweede vraag hierop aansluitend, hoe en wanneer worden de twee niet ingevulde zetels dan verder ingevuld? Dank u. Dank u wel. Dank u, mevrouw de voorzitter. De participatieraad kijkt gelukkig heel kritisch naar de wijze waarop ze haar raad heeft ingevuld. En zeker als het gaat om achterban en zetelverdeling. En ik denk dat het heel goed is om mee te bewegen op de actualisering van thema's en onderwerpen. Rondom armoedebestrijding, statushouding en dergelijke. U heeft de brief kunnen zien, die was toegevoegd aan de stukken. Het is een verzoek geweest van de participatieraad zelf voor deze herschikking te komen. Wij hebben gezegd als college, begrijpen we die volkomen, dus dat kunnen we van harte. Ik merk ook dat u
die beweging steunt. En tegelijkertijd, meneer Brink, dat u zegt, de participatieraad is onlangs verschillende bijeenkomsten georganiseerd, verschillende kernen. En ik ben net zoals u benieuwd naar wat die informatieavonden hebben opgebracht. Met andere woorden, wat betekent dat uiteindelijk voor de participatieraad? En gaan ze op basis daarvan toch nog eens kijken naar de wijze van werken, de wijze van adviseren, gevraagd, ongevraagd. Want dat is hun rol. Dus ik zal voor u het huiswerk meenemen, omdat ik ook behoefte heb om het zelf te weten. Dus we zullen het met elkaar delen. Als het gaat om de zetelverdeling, meneer Van der Grampel, ja, dat u heeft wel een punt, moet ik zeggen. En ik was er niet echt aan de tellen geslagen. Want ik dacht, maar dat kan de participatieraad ook heel goed zelf. Maar ik ben ook wel even inderdaad, u heeft een vraag neergelegd die ik zelf ook even moet uitzoeken. Dus ik kom daarop terug om even te kijken van hoe die zetelverdeling nou precies tot stand is gekomen. Want ik heb niet begrepen dat er nu direct vacatures zijn. Dus misschien heeft men ook al gezegd, kunnen we met dit aantal prima vaak bedienen. Maar die vraag kan ik niet volmondig nu beantwoorden. Daarmee kom ik terug. Dank u wel. Een spreekstuk of hamerstuk, want ik ga ervan uit dat de tweede termijn niet echt nodig is. Spreekstuk of hamerstuk? Wacht op antwoord. Ja, ik zou toch even het antwoord van de portefeuillehouder willen afwachten. Omdat er ook in de verordening expliciet 13 zetels staat opgenomen. Dan wordt het in de spreekstuk. Voorzitter, mag ik een vraag stellen? Ja. Is het antwoord van belang om voor of tegen te stellen? Of een beetje bezwaar tegen? Nou, u weet ook wel de goede gewoonte dat er dan voorafgaand aan de vergadering er een hamerstuk van kan worden gemaakt. In antwoord op de vraag, maar goed, aangezien de eerste vergadering is van de nieuwe raad, laat ik hem maar even zo. Het wordt een hamerstuk, of een bespreekstuk. En ik begrijp van meneer Van der Grampel dat hij de mogelijkheid openlaat om het tot een hamerstuk te laten komen. Mooi, dan zijn we bij agenda punt 6, dat is of 7, dat is de rondvraag. Heeft er iemand iets voor de rondvraag? Mevrouw Van der Hoek, ga uw gang. Sorry voorzitter, ik had zat op het verkeerde knopje te drukken, automatisch. Ik ben gevraagd om onder uw aandacht te brengen. Bijeenkomst die aanstaande zaterdag is op de Kommerskant. En het gaat over het menselijk lint van 450 mensen. Een aantal van u hebben kunnen zien, hebben zich al aangemeld. Ja? Maar ze hebben nog meer mensen nodig die ook de gemeente vertegenwoordigen. Want een van de dingen die vraagt, trek aan te gaan over de armen. Vanavond hebben we het er wederom over gehad. En degene die door de instructen, de mail en de uitnodiging hebben gemist, die onze griffiekeur wel heeft gemeld, nog bij deze, ze kunnen echt nog een paar mensen gebruiken vanaf 2 uur om daar op de oude vestiging te gaan. Hartelijk dank. We zitten in de weekbericht, ik kijk ook net van de griffiekeur, dus u kunt het nazien. Dan zijn we bij agenda punt 8 gekomen, dat is de sluiting. Ik dank u voor uw aandacht, ik wens u nog een fijne avond.